In het Haags Fotomuseum opent morgen een retrospectief gewijd aan Gerard Viret. Voor velen is de in 2009 overleden Viret vooral bekend als die zonderling die duiven voerde. De overzichttentoonstelling zal dat beeld doen veranderen. Zo'n tentoonstelling draagt er wel aan bij, natuurlijk een nieuw beeld van Gerard Viret. Maar toen hij nog leefde was het wel af en toe verwonderlijk dat die man met zijn emmers duiven voerde aan het stuur. Dat ook een wereldberoemd fotograaf was. En ik denk dat dat beeld van de duivenman nu zo langzamerhand plaats maakt voor de kunstenaar Gerard Viret. De titel van de expositie, Mislukte foto's bestaan niet, spreekt boekdelen over de werkwijze van Viret. Wat de ene mislukte foto vindt, vindt Viret altijd een experiment. En elk experiment is het tonen waard. Gerard Viret is vooral bekend geworden door zijn portretten van vrouwen, al dan niet gekleed. Ja, erotische fotografie of naaktfotografie moet je ook een beetje zien in die tijd, hè? 1965, 1975, seksuele revolutie. Dus het fotograferen van blote vrouwen stond ook voor vrijheid en een lossere seksuele moraal. En het staat ook voor je afzetten tegen de burgerlijke moraal uit de jaren 50. Dus het heeft in die zin allerlei connotaties, maar het is toch wel ontegenzeggelijk dat Viret een groot vrouwenliefhebber was. De tentoonstelling is nog te zien tot en met 10 september.